op die dag dan anders? Op het moment dat je je ogen open doet. En heel die kamer is totaal veranderd. Wat steeds was, het lijkt in één keer goed. Oh, in mijn blootje ga ik op zoek naar het ontbijt. Waar heb je zin in, vraag ik en je zegt vers 5. Nee, het feesten, het ligt hier al een tijdje. Maar dat is goed.